Ja, dit is de allereerste opname, de allereerste versie van onze podcast. En in deze podcast gaan wij het hebben over een heleboel dingen. En een beetje politiek, maar vooral heel veel andere dingen waar we mee te maken hebben en tegenaan lopen in het dagelijks leven of die we vroeger hebben meegemaakt. En voordat we dat gaan doen, misschien goed om ons eerst even voor te stellen. Ik ben Sofie Hermans. Ik zit in de Tweede Kamer op dit moment en ik sta op nummer 3 op de lijst voor de VVD. Ik ben Bente Becker. Ik ben ook Tweede Kamerlid en ik sta op nummer 4 voor de VVD. Mijn naam is Tamara van Ark. Ik ben minister voor Medische Zorg en Sport en ik sta op nummer 2 op de lijst van de VVD. En mijn naam is Dylan Jissigus Segerius. Ik ben ook Kamerlid en ik sta op nummer 5 voor de VVD. Ja, dus in deze podcast moeten jullie het met ons doen. En wat we eigenlijk nu eerst eens even wilden doen, de actualiteit doornemen. En we hebben net de persconferentie gezien en gehoord van premier Rutte en minister De Jonge. Dus ja, daar zat nogal wel wat nieuws in. Dus ik denk dat het wel goed is om daar even bij stil te staan. Want voor mijzelf, ik was zelf erg blij met het nieuws over de kappers. Maar ik weet niet hoe jullie... Zo, weet echt hoe jullie dit gehoord hebben. Ja. Ja, ik denk heel veel mensen. Nee, ik vond dat er best een paar... Het was natuurlijk eigenlijk een beetje het dilemma schetsen van dat je aan de ene kant nog steeds niet alles kan wat je wil, maar dat we toch stappen vooruit kunnen gaan zetten. En die contactberoepen, de kappers, is natuurlijk heel mooi. Ik kreeg als in mijn werk natuurlijk ook best wel veel brieven van mensen die bijvoorbeeld niet meer naar een chiropractor mochten en die dat nu weer wel mogen. Dus ik denk dat dat echt goed nieuws is. Ja, en het buitensport natuurlijk voor jongvolwassenen, dat is mooi. Dat is echt, dat is goed nieuws. En voor heel veel andere mensen is het toch nog wachten. Dat is denk ik ook wel lastig. Daar krijgen we natuurlijk ook allemaal heel veel berichten over. Ja, het is gewoon een stap, hè. Het is een stap, hopelijk de goede kant op. Ik vond het ook wel heel goed dat Mark Rutte ook heel duidelijk zei, jongens, maar het is ook spannend. Er zit ook een risico in, want... Het blijft nog steeds heftig om ons heen, de pandemie. En ook als je kijkt naar de Britse variant. Dus het is niet zomaar en hiermee is een stap gezet. En dat is sowieso wel goed. We moeten wel nog wel zorgen dat we aan al die regels houden. Anders is dit ook straks weer weg. Dus dat vond ik wel. Ik vond het wel goed dat die het zo zijn. Maar dat vond ik ook wel spannend. Dat betekent dat het echt dat de verantwoordelijkheid ook echt bij ons ligt. Om dit dan ook waar te maken. Dat dit dan wel kan. En dat je de volgende keer... nog meer stappen kunt nemen. Niet dat je dingen terug moet draaien. Ja, en voor de ondernemers denk ik die we allemaal gesproken hebben... toch ook een lichtpuntje. Ook al is het natuurlijk weinig dat je mensen op afspraak in je winkel kan hebben. Maar ik denk wel dat het beter is dan niets. Maar waar ik ook echt wel blij mee ben... want ja, de kapper, dat is voor de kappers fijn... maar voor onszelf natuurlijk een luxe probleem. Maar al die scholieren... die niet naar school hebben gekund al zo lang. Ik weet niet of jullie ze in je omgeving hebben. Tamara, je hebt zelf misschien ook kinderen in die leeftijd. Ja, zeker. Nou, hoe zie jij dat? Ja, ik vind dit is denk ik echt heel goed nieuws. En ik moet eerlijk zeggen, die spanning die voel ik ook. Want de afgelopen dagen hebben we hier natuurlijk heel veel over gesproken. Maar ja, ik moet eerlijk zeggen, ik heb ook thuis kinderen die online les krijgen. Ik vind het ook echt wel, voor de docenten is het echt wel een opgave hoor. Maar zeker ook voor de leerlingen en de studenten. Van de week had ik mijn dochter die echt naar het beeld zat te staren. En ze is echt wel gemotiveerd. Maar ik zei tegen haar, joh, wat voor les heb je? Ze zegt, ja, weet je, Duits, scheikunde. Het zijn een soort aaneenrijging van online lessen. En dat is zeker op die leeftijd echt heel heftig. Ook als je dan bijvoorbeeld niet meer kan sporten of weinig vrienden kan zien. Omdat ouders heel streng zijn, wat heel terecht is. Maar dan wordt het leven wel ineens heel erg binnen die muren. Dus ja, weet je, ik vind het echt heel erg mooi dat ze weer naar school kunnen. Dus daar ben ik echt heel blij. Jij zei net ook van, ik vind het ook wel spannend, hè. Ik heb die spanning gevoeld. Maar kun je daar iets over zeggen? Want jij hebt natuurlijk, je bent onderdeel van die besluitvorming. We hebben het kabinet wat... ja, al die adviezen inwint, maar op een gegeven moment maakt het kabinet een afweging en neemt een besluit. En hoe voelt dat en wat doet dat? Ja, wat je zei, die spanning, wat betekent dat precies? Ja, het is echt wel een traject waar we natuurlijk heel veel tijd en aandacht aan besteden. Dat doe je niet in 1 of 2 dagen, daar gaat echt heel veel aan vooraf. Ook bijvoorbeeld zo'n zondag op het katshuis.
En ik heb zelf dan zowel de zorg in mijn portefeuille, maar ook de sport. Dus dan voel je ook echt aan de lijve, zeg maar, dat dilemma van je wil heel veel. En aan de andere kant zie je ook toch die dreiging die er echt nog wel is voor de zorg. We hebben bijvoorbeeld aan de mensen in de gezondheidszorg gevraagd, als die Britse variant echt ons gaat overspoelen en je moet echt keuzes gaan maken over de toegang in de zorg, bereid je daarop voor. Dus dat is echt, zeg maar, prepare for the worst, echt het slechtst denkbare scenario. En tegelijkertijd, zien we gewoon ook, en dat was natuurlijk onderdeel ook van de afweging, dat de maatschappij het op een gegeven moment ook gewoon, mensen trekken het ook gewoon niet meer. Dat zien wij ook. En toch moet je dan ook verder kijken dan alleen de dag van vandaag. En je weet ook dat je moet kiezen in schaarste. Want als je tegen de een zegt, hè, we hebben nu gekozen echt voor de scholieren, voor het mbo, voor het onderwijs, voor de jongvolwassenen in de sport en de contactberoepen. Maar je zegt nog tegen heel veel anderen nee. En dat is een zwaar besluit. Ja. Maar aan de andere kant, en dat zagen we ook. Want weet je, heel veel mensen houden zich aan die maatregelen. Dus dat is echt heel supergoed. We zien toch ook wel dat heel veel mensen die bijvoorbeeld klachten hebben, zich niet laten testen. Of mensen die zich getest hebben, dat ze toch niet thuis blijven. Zelfs mensen die positief getest zijn, die toch naar hun werk gaan. Dat zien we terug uit de statistieken. Dus dat betekent ook dat als we ons wel aan die regels houden, dat de volgende stap, of ja, bijvoorbeeld over hele andere dingen, weer wel open gaan kan zijn. Ja. Hey, nog even kort iets heel anders. In het nieuws een artikel over de ruimtevaartorganisatie ESA, die voor het eerst nieuwe astronauten zoekt. En die zijn op zoek naar vrouwelijke astronauten. Dus Bente. Of ik wil. Nou ja, even, heb jij je brief al klaar liggen? We hebben geloot en we wilden jou het liefst de lucht inschieten. Ik zou er zo ongeschikt voor zijn. Ik ben al, als ik in een vliegtuig zit, over de techniek aan het nadenken en hoe het toch allemaal kan. En ben ik blij dat ik weer aan de grond sta. Dus als je ziet wat die astronauten allemaal moeten doorstaan in de training. Ik heb wel eens een documentaire gezien hoe ze onder water in zwembaden uit afgesloten ruimtes urenlang daar aan dingen moeten sleutelen. Nee, het zou niet mijn vak zijn, maar ik heb er zoveel bewondering voor. En ik hoop dat er hier een vrouw zich voor gaat aanmelden uit Nederland, die de opvolgster wordt van André Kuipers. Hoe mooi zou dat zijn? Ja, tof. Dat zou vet zijn. Ja, dat zou wel cool zijn. Ja. Zou iemand van jullie willen? Ook echt. Nou, ik wil zeggen dat ik van ons vieren eigenlijk wel toch wel aan jouw dag ben. Hè? Want ik vind het toch wel, je hebt een bepaalde mate van moed en lef nodig die ik jou toch wel toedicht. Dus, wat zegt dit nou over ons, Sophie? Dit is best wel lach. Ik doe even een nabeschouwing van deze podcast. Ja, Even Tamara apart. Dank je, Tamara. Bedankt, Tamara. Leuk. Nee, dus in een raket naar de maan en in een onderzeeboot. Het zijn twee dingen. Ik word er helemaal naar van. Die gedachte en vogels, toch? Vogels, en vogels. Ja, leuk. Dat klinkt ook allemaal. Ja. We verzamelen alle issues zo per sessie. Alles wat de lucht in gaat. Ja, wat er lichter gaat en wat fladdert. Of diep, ja. Ik niet hoor, ik heb hoogtevrees, dus echt helemaal niks. Helemaal niks. Voor jou ook niet. Nee. Maar jij wou wel, Dylan. Jij wou wel. En joh, ik heb claustrofobie. Dat kan echt. Nee, als we over mijn issues praten, doen we 3 podcasts erbij. Dus het is wel gaaf dat ze. Voor de volgende keer. Nee, maar het is wel gaaf en ik ben wel met Bente eens. Het zou wel mooi zijn als de Nederlandse vrouw daar vervolgens bij zit en we dat kunnen toejuichen. Dus dat is wel cool. Dat is wel mooi. Cool, tof. Ja. Hé, maar we hadden het al een paar keer en uitgebreid over de middelbare school. En hoe belangrijk deze avond, deze maatregel eigenlijk die net is aangekondigd is voor middelbare scholieren. Dat ze eigenlijk, als je op school zit en in die tijd moet je natuurlijk kunnen dromen over wat je wil in de toekomst en wat je ambities zijn. En moet je vooral niet bezig zijn met een virus en allemaal dingen die niet kunnen. Het moet eigenlijk gaan over the sky is the limit. Dus misschien dan maar toch maar even de vraag, Bente. Was de politiek ingaan jouw jeugddroom? Nee. ik moet wat dan zeggen, wel? Ik moet wel zeggen, ik heb op de middelbare school heb ik wel politieke interesse gekregen. Door mijn ontzettend linkse geschiedenisleraar
die met ons ging oefenen om te debatteren. En daar heb ik wel echt een beetje de politiek door leren kennen. En gedacht, daar wil ik misschien later in ieder geval een keer in rondlopen. Nou, dat is iets langer gebleken dan dat ik aanvankelijk had gedacht. Maar ik dacht eigenlijk... ik ben echt met de paplepel is mij ingegoten door mijn moeder. Van jij kan studeren, je hebt hersens, die heb ik ook. Maar ik kon niet studeren en jij kan dat wel. Dus je kan alles worden wat je wil en je kunt echt de top bereiken. Dus ik dacht wel van wat kan ik nou doen waarmee ik echt wat beteken voor de maatschappij. En toen had ik twee dingen. Ik dacht ik vind kinderen heel erg leuk. En ik zou mensen beter willen maken. Dus mijn idee was ik wil kinderarts worden. Mooi. En dat heb ik heel lang gedacht. Maar ik ben mezelf op een gegeven moment ook een beetje gaan trainen in, kan ik dat wel aan? Dan ging ik van die medische programma's kijken. En dat bleek ik gewoon niet voor gemaakt te zijn. Dat dacht ik van, ja, die zwaarte ervan, het bloed, het moeten opereren, alle dingen die erbij horen bij dat medische vak. Ja, het lijkt me zo mooi om te kunnen doen, maar ik denk dat het te zwaar is om daar echt je werk van te maken. En nou ja, uiteindelijk ben ik in de politiek terechtgekomen en hoop ik dat ik ook wat kan betekenen. Maar mijn jeugddroom was kinderarts. Nou, en het deel van de kinderen heb ik nu een beetje ingelost doordat ik een eigen dochter heb. Maar ik heb echt bewondering voor de mensen die dat in de zorg kunnen doen. Want dat lijkt me nou echt een vak dat je geen dag hoeft op te staan en hoeft te denken, ga ik vandaag wel iets van meerwaarde hebben. Wat je toch soms wel eens hebt, hè? Als je de politiek zit te vergaderen, denk je soms wel eens, nou wat was deze dag voor mij aan toegevoegde waarde? Ik denk dat je dat als arts nooit hoeft te hebben, ook als leraar bijvoorbeeld ook niet. Dus dat wilde ik, maar het is niet gebeurd. En jullie? Mooi verhaal. Ja, mooi. Ja. Jij Dylan? Ja, ik wil helemaal niet naar Bente, want die houdt zo'n heel mooi inhoudelijk verhaal en dromen en je kan alles worden. Ja, oké, okay, maar ik ga mijn verhaal niet aanpassen. Ik ga wel de waarheid vertellen, maar het is wel een domper dit. Jij wilde gewoon Dolly Parton worden, toch? Nou, bijna wel. Ik wilde, ik kan niet zingen, maar zangeres leek me echt het hoogst haalbare. Maar totdat mijn omgeving zei, nou laat dat maar los. Dus op zich steunen ze me wel vaak in dromen hoor, maar hier was iedereen redelijk helder in. Doe dat maar niet. Realistisch. Ja, realistisch. Ja, dat zal het zijn. En mijn vader zei altijd, maakt me niet uit wat je later wordt. Hè. Het kan alles als je maar rechten gaat studeren. Dus ik wist één ding zeker, ik ga sowieso niet rechten studeren. Dus dat is het enige wat ik zeker wist. En alle daar later natuurlijk veel spijt van gehad en hartstikke leuk. Maar goed, dat nooit gedaan. En bij mij wisselde dat heel erg. Dus ik heb niet een paar grote dromen. Maar ik dacht wel op een gegeven moment... tamelijk zeker te weten dat ik of iets met dansen zou doen of dat ik boeken zou schrijven. En allebei is het gewoon niet gebeurd eigenlijk. Nog niet. Maar dat boek kan nog, hè? Ja, het boek kan nog. Ja, dat is waar. Daar komen jullie allemaal ongetwijfeld in voor. Dus wees aardig voor me. maar wat wel was, wat jullie ook nu merken, is dat ik wel erg van praten en debatteren hield. Dus mijn omgeving zag het al wel. Van die belandt ooit wel ergens in de politiek. En mijn slogan voor mezelf in de politiek sinds ik dit doe is bemoei je ermee. En dat was wel wat ik deed. Ik weet niet of ik daarmee een heel leuk kind was, maar ik bemoeide me wel met alles. Dus als je er terugkijkt, zie je wel dingen terugkomen. Maar het is niet dat ik gewoon een strakke droom had van daar ga ik naartoe. Dat ging een beetje op deze manier. En was dus je ook zo zelfverzekerd als je nu bent? Ja, precies. Ja, goeie. Nou, ik weet niet of ik echt zelfverzekerd, maar dankjewel als dat zo overkomt. Dat is echt niet altijd zo. Maar ja, ik had wel... Nou, ik kwam wel heel vaak... Ik bemoei me er wel echt letterlijk mee, weet je wel? Als ik iets zag gebeuren wat niet deugde, dan ging ik erop af. Of dan stak ik mijn vinger op. Of dus misschien een hele korte anekdote, maar tijdens de CITO-toets... De toets hadden we gedaan. En op een gegeven moment komen ze de klas in. Zeggen ze, nou, dan moeten even twee kindjes mee de klas uit. Die moeten nog een aparte toets doen. En dat was ik en een ander kindje van Marokkaanse afkomst. En ik zei, hoezo is dat? Dat is ons niet meegedeeld. Wist ik niet. Nou ja, de buitenlandse kindjes, en het was een school waar ik vanaf mijn achtste op zat en iedereen kende, die moet even mee om een aparte toets te doen. En ik wist, dit klopt niet. Toen zei ik, ja, maar er zit een Chinees jongetje, die hoeft niet mee. En dat is discriminatie. Er klopt iets niet. Dus ik heb geweigerd. Ik heb bloemetjes getekend. En toen kreeg ik een laag schooladvies, omdat ik de taaltoets, die dat was, dat ik dat niet zou kunnen. Nou, ik heb gelukkig ouders die dan tot en met de gemeenteraad een punt van maken. Alles wordt teruggedraaid, excuus wordt niet meer gedaan. Nou ja, je kent het wel. Je zou maar niet zulke ouders hebben overigens en daarmee vervolgens zitten. Maar dat is een gesprek wellicht voor een andere keer.
Maar dat soort momenten zie je wel veel in mijn jeugd. Dat ik denk, hé, er klopt hier iets niet. En dan ben, nou ja, dan ben je jong, denk je. Ik kan er niet helemaal alles mee doen. Ik loop vast. Ja, gaat het weer? Hoor je mij niet? Ja, je verbinding hapert een beetje. Wel eigenlijk op de klimaat. Oké, zal ik mijn mond houden dan? Oké, ik hou mijn mond. Maar dat was het, nou, dat was het verhaal. Ik ben een mooi verhaal. Gezegd. Ja. Ja. Maar dat laat een beetje zien dat ik er wel altijd tegenaan bemoeide. Dus dat. Heel goed. Ja. En jij dan, Tamara? Wil je altijd al minister worden? Ja. Nee. Staat je wel? Dat tegenaan bemoeien, dat herken ik wel. Ik was, ik wilde heel graag archeoloog worden. Maar wat ik wel deed als kind, dat was echt wel de tijd, zeg maar. Ik ben uit 74, dus je had, zeg maar, zo begin jaren 80 had je allemaal van die acties. En je had kinderen voor kinderen. En dat was ook altijd wel ergens over. En als iets me niet zin, of als ik me ergens druk over maakte, dan maakte ik een handtekeningenlijst aan. En dan ging ik gewoon alle deuren af in de straat. En dan zei ik, bent u ook voor of tegen wat het onderwerp was? En dan ging ik daar handtekeningen voor ophalen. Die stuurde ik dan naar zo'n tijdschrift toe of zo. Dus maar ik had geen idee op politiek. En wat ik altijd heel leuk vond, was van die boeken uit de bibliotheek. Daar zat ik graag. En dan had je van die boeken over, weet je, die Noorse en Griekse sagen allemaal. En die geschiedenisboeken. En toen kreeg ik een keer op mijn verjaardag zo'n opgegraven lepel ergens uit de 16e eeuw. En toen heb ik een hele tijd van dat soort dingen ook verzameld. Fossielen en archeoloog wilde ik graag worden. En ik wilde natuurlijk ook gewoon een graf van Tutankhamon ontdekken. Want dat was natuurlijk wel het, hè. En toen kwam ik er gaandeweg achter dat, diep respect hoor, maar het meeste werk wat een archeoloog doet, is toch een beetje in de Nederlandse klei graven. Ik zag mezelf echt in die woestijnen dingen ontdekken. Toen dacht ik, nou, misschien moet ik toch iets anders gaan doen. Dus, maar de liefde is altijd wel gebleven, hoor. Maar komt daar dus ook voor jou... Oh, sorry, geen gang Bente. Nou, ik wil gewoon zeggen, voor je verjaardag kunnen we een metaaldetector... gewoon een oude lepel. Een oude lepel hoorde niet. Ja. Dat kan ook. Oude meuk, heerlijk. Love it. Love it. Maar komt daar dan ook jouw fascinatie voor die oude theekopjes vandaan? De koffiekopjes? Ja, dat zou best kunnen, ja. Ja, dat vind ik heerlijk. Weet je, iets wat een beetje doorleefd is. Daar hou ik van. Dus ik heb bijvoorbeeld ook op een gegeven moment een keer op een rommelmarkt zo'n blik gekocht. Dat zag ik en daar was ik gewoon in één keer verliefd op. Dat was een donkerblauw blik met in relief witte engeltjes erbovenop. En ik dacht, als mijn kinderen later groot zijn, wil ik gewoon dat ze terugdenken aan dat. Zo, dat was de snoeppot, weet je wel. Het moet gewoon een soort vast ding zijn gedurende... Weet je, en dan krijgt dat voor mij een verhaal. En dat vind ik echt eindeloos. Dus ik kan echt schatten verzamelen. Vind ik leuk. Ja. Wat grappig. Leuk. Ja. Superleuk. Heel bizar. Was jij braaf op school, Bente? Nee, wacht even. Ja, jou nog horen. Ja, je komt er. Ja, zie je wel. We moeten echt opletten waar. Ja. Was jij braaf op school, Sophie? Ik was hartstikke braaf. Nee, echt heel braaf. En ik ben er denk ik één keer uitgestuurd. In al die jaren. En ik had een zusje die ietsje recalcitranter was dan ik. Dus ik had vaak les naast het lokaal waar de... Hoe zeg je dat? Het kantoortje waar de conrector zat. En dan hoorde ik haar weer aankomen op de gang. Dat ik dacht, nou, ik hou hem maar even naast. Want anders... Nee hoor, dat kwam niet door haar. Het kwam gewoon door mijn veel te brave inborst. Maar ik wilde vroeger altijd een eigen hotel beginnen. En daarmee dus altijd naar de hotelschool. En ik wilde vooral niet iets politieks. Want ik dacht, nou ja, dat doet mijn vader al. Dat laat ik even aan hem. En dus ik had dat gezegd naar de hotelschool. En mijn vader, maar dat heeft hij mij later verteld. Die dacht dat, ja, dat is helemaal niks voor haar. Dus hij had de hele tijd enorm de neiging om dat aan mij te gaan vertellen. Maar toen zei mijn moeder, doe maar niet. Dat komt vanzelf of niet. En dan... Dus toen op enig moment kwam ik een keer thuis. En toen deed ik bijna eindexamen. En zei mijn moeder, god, wat ik heb eerst HAVO gedaan. Ze zei, wat ga je eigenlijk volgend jaar doen? En toen zei ik, nou, ik ga nog even naar het VWO. Want ik weet eigenlijk nog niet zo goed wat ik wil. En toen dacht ze, nou, dan is denk ik dit project van de baan. Niks ten nadele van de hotelschool. Maar meer, ik denk dat mijn ouders dat goed hadden ingeschat. Dat niet helemaal iets... Voor mij je kan het altijd wel. Ik vind dat jij het altijd wel gezellig maakt. Dus die instelling die mensen in de horeca hebben. Dat ze gastvrij zijn. En dat ze je bijzonder laten voelen. Dat heb jij ook. Dat vind ik tof.
Dus dat zit misschien dat dat dan wel. Ja, misschien. Maar ja, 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 maar, ja. Nou ja, dat. Ja. Ik heb het in ieder geval niet verder omgezet in nu echt zelf een hotel. Ja. Nee. Dus geen ik vertrek voor jou en dan in het buitenland wat. Nee, wel echt een topprogramma. Ja. Ja. Genieten. Echt genieten. Ja. Cool. Nou, dus ja. We wilden allemaal niet de politiek in. Nee. Nee, daar zitten we dan. Daar zitten we dan. Het is wel een mooi vak, toch? Ja. Jawel. Ja, maar kijk, dat, als het dat moet. Is, ja, ik vind wel het moment kwam wel bij mij dat je... ik had mijn idealen en ik wist gewoon niet dat politiek... Weet je, dat het ook een... Nou ja, toen ik jong was, ik wist ook niet dat dat een vak was. Als je daar dan achter komt en je maakt je druk over wat er in je omgeving gebeurt... en dan kan je dus wat mee in die politiek en dan ga je daar... In je eigen wijk ga je daarmee aan de slag. Ja, dat vond ik wel echt een eye-opener. Vond ik echt heel tof. Voor mij was het toen ik bij de sociale dienst ging werken. Dat was gewoon het moment dat ik dacht van... Oh, maar hier vind ik echt wat van. Hoe wij met mensen omgaan in onze samenleving. Dat we gewoon echt heel erg kijken naar wat ze niet kunnen. En daar een heel traject op zetten. Maar niet kijken naar wat ze wel kunnen. Dat was mijn politieke eye-opener. En dat je daar dan ook gewoon mee aan de slag kan... dagelijks mee bezig kan zijn. Dat vind ik heel mooi. Ja, dat is heel herkenbaar. Ik dacht ook, je moet rechten gaan studeren als je maatschappelijke problemen wil oplossen, want dan kan je advocaat worden voor mensen, of dan kan je rechter worden, dan kan je je met de maatschappij bemoeien. En toen kwam ik op een proefstudeermiddag op de universiteit bij toeval achter een opleiding die ging over bestuurskunde en de politiek. En toen ik daar een half uurtje zat... Toen vielen echt zo de schellen van mijn ogen. Toen dacht ik, dit is wat ik wil. Ik wist niet dat het bestond, maar dit ga ik doen. En toen ben ik in Tilburg gaan studeren. Ik kende die hele stad helemaal niet, maar ik dacht, dit moet ik doen. En dat heeft me uiteindelijk in de politiek gebracht. Maar precies wat Tamara zei, ik had nooit gerealiseerd... Want dat is de plek waar je dan de hele dag met problemen van echte mensen bezig kan zijn... en daar ook verschil in kan maken. Alhoewel dat natuurlijk soms wel eens wat langer duurt dan dat we zouden willen. Maar als het lukt, is het wel hartstikke gaaf. Ja. Mooi, ja. Het is toch wel grappig hoe je dingen op je pad kunnen komen die je helemaal niet bedacht hebt of zo. Of maar die je wel heel erg raken. Dus wat jij nu zegt, Bente, dat je leest zo'n brochure en dan denk je misschien ook nog, nou het zal wel. En dan zit je in zo'n zaaltje. Ik denk dat we dat allemaal zo kunnen herinneren, die open dagen op de universiteit. En dan ineens denk je, oké, dit is het. Dit ga ik dan doen. Ja, ik zeg ook bijzonder altijd... Hoe dat... Ja, maar dit is wel... Want achteraf lijkt het heel logisch. En dan zeggen mensen wel eens van... Hoe word je dat dan? En ik zeg altijd... Doe wat je leuk vindt. En nu moet bijvoorbeeld mijn jongste dochter een vakkenpakket kiezen. Een richting. En dan zit ze heel erg te denken. En zeg ik... Nee, je moet doen wat je leuk vindt. Want dan doe je ook waar je goed in bent. En dan gaat dat balletje rollen, weet je. Dan komen er dingen op je pad. En op school, weet je. Dan krijg je dat eerste beeld. Maar doe vooral wat je leuk vindt. Ja. Komt het goed? Hey, doen wat je leuk vindt. In deze podcast hebben wij ook een gast. En dat is vandaag Annika van Gerwen. En die geeft les op een middelbare school. Hey, Annika. Hallo. Hi. Wat leuk dat jij mee wilt doen aan onze eerste podcast. Ja, leuk dat ik mee mag doen. En we hebben het al heel veel over op school zitten en weer naar school mogen. En, en onze keuzes op de middelbare school, of na de middelbare school eigenlijk gehad. Maar jij zit er dagelijks middenin met online en met al die dromen en keuzes waar jonge mensen voor staan. Maar misschien kan je eerst even kort jezelf voorstellen wat je doet... Waar je vandaan komt, wat voor vak je geeft. Ik ben Annika van Gerwen. Ik ben docent Grieks en Latijn op een middelbare school in Rotterdam. Een scholengemeenschap. Zo leuk. Ik mis echt mijn leerlingen nu online thuis. Ja. Maar goed. Ja. Ik las vandaag, Annika, in de krant dat leerlingen juist van deze leeftijd... die hebben eigenlijk voor hun ontwikkeling andere kinderen om zich heen nodig. Of andere jongeren om zich heen nodig. Die sociale contacten, dat is eigenlijk een onderdeel van het kunnen opgroeien... Op een gezonde manier. En dat er ook echt wel leerlingen in deze tijd met zichzelf in de knoop zitten. Of het heel moeilijk vinden hoe ze daar nou mee om moeten gaan. Wat merk jij nou wat er leeft onder jouw leerlingen en hoe ze daarmee omgaan? Ja, ik vind het heel lastig om dat eruit te halen. Dus ik ben ook mentor van een twee gymnasiumklas.
En ik heb echt met hen in ieder geval ook individuele gesprekken. Want je kan je voorstellen, als er 25 poppetjes op zo'n scherm zitten, er komt heel weinig respons in de les. En je ziet letterlijk niet hoe het met iemand gaat. Dus nee. Ja, ze maken zich eigenlijk zorgen om gewone dingen. Inderdaad, om vriendschappen, maar ook om onvoldoendes. Want dat zijn soms toch strebers. En merk je wel dat ze bij jou om advies en hulp durven te vragen? Want je zegt, ik ben mentor. Dus het is heel mooi dat jij dat gesprek met ze aangaat. Maar heb je het idee dat ze daar ook wel echt om hulp vragen? En dat je dat ook kunt bieden? Is daar iets meer aan te doen? Of zou je iets van ons dat verwachten? Dat we daar nog meer aandacht en oog voor hebben? Lastig. Want ja, ik vraag dan inderdaad van, joh, hoe gaat het? Hou je het een beetje vol? En bij sommige leerlingen merk je echt dat ze neerslachtig worden. En dat vind ik heel lastig. Want je kan... Wat kan ik op afstand voor ze doen? Nou, het enige wat ik nu heb bedacht is dat ik ze een Tony Chocolonely heb gestuurd en een lief kaartje, hoop ik. Wat lief. Oh, ja, je raakt precies de kern. Dat vind ik nu zo lastig, want je kunt er niet echt voor ze zijn, voor je gevoel. Heb jij misschien vragen voor ons? Want wij zitten wel van alles op jou af te vuren. Ja. Maar misschien denk je wel, ik zit hier nu met een paar politici, dus ik heb nog wel iets. Jullie hebben vast gezien en gehoord dat er bijvoorbeeld een brief is gestuurd vanuit Rotterdamse en Amsterdamse schoolleiders. Met de vraag om die 1,5 meter op middelbare scholen los te laten. En, het kabinet doet het echt supergoed. Wat een moeilijke beslissingen moeten er genomen worden de hele tijd. Maar ik ben wel benieuwd hoe jullie daar dan tegenaan kijken, tegen zo'n brief. Want kijk, wij zijn geen virologen en ik ben heel blij dat de wetenschap meepraat aan tafel over dit soort maatregelen. Maar hoe denken jullie dat het gaat lopen? Denken jullie dat die 1,5 meter nog zeg maar maanden zo blijft op middelbare scholen? Of is dat moeilijk in te schatten? Ja, het blijft natuurlijk toch aftasten met elkaar, weet je. En dit is een eerste stap die we nu zetten. Die vinden we allemaal best spannend en we willen hem ook heel graag. En ik weet dat er ook op een aantal scholen ook getest wordt. Van kun je bijvoorbeeld met testen meer inzicht krijgen. Dus volgens mij moet je op verschillende manieren proberen die kennis te krijgen. En dan de volgende stap te kunnen zetten. Wat in ieder geval vind ik altijd heel erg helpt, is ook als juist mensen uit de praktijk zeggen van, weet je, dit zien wij gebeuren. Want ik herken wel wat je zegt, in de klas zitten ze keurig netjes. Ik denk dat dat voor jou als docent ook gewoon heel erg belangrijk is, want... Nou ja, sommige 14-jarigen, als je die naast de volwassenen zet, hebben hetzelfde postuur, weet je. Dus al die zorg heb je natuurlijk. Maar ja, weet je, de foto's in de gang, hoe dat dan gaat en elkaar knuffelen. Ja, die zorg die heb je natuurlijk. Dus volgens mij moeten we juist ook samen met het onderwijs goed kijken. Wat gebeurt er nu? Welke kennis doen we dan op? En wat is dan de volgende stap? Ja. Ik vind het wel heel goed dat jullie... Dat soort brieven gestuurd worden. En, want natuurlijk, precies wat Tamara zegt, die 1,5 meter nou ja, en het belang daarvan, daar kunnen we, dat weten we allemaal, daar hoeven we elkaar denk ik niet van te overtuigen. Maar uiteindelijk gaat het natuurlijk wel om hoe werkt het nou in de praktijk. En, precies. En wat kunnen wij nou doen om te helpen om dat makkelijker te maken? Of waarvan moeten we met elkaar accepteren, er is iets wat gewoon niet werkt, dus moeten we het op een andere manier weer compenseren, zeg maar. Dus ik vind het altijd wel heel goed als we dat soort brieven of mails of in zo'n gesprek als dit, dat we het horen, hoe het uitpakt. Ik grijp die huiverigheid ook heel goed, want het is ontzettend spannend. En als je natuurlijk, het is net een waterbed, als je ergens drukt, dan komt het ergens anders omhoog. Dus ik snap heel erg dat het mega spannend is, maar ja, inderdaad met het veld praten en op basis van ervaringen, cursus, is volgens mij het enige wat je kunt doen. Dankjewel. Echt leuk om even met je te mogen praten zo. Heel erg leuk om erbij te zijn. Ja, heel veel succes. Hè? Want we gaan nu een rubriek, een vaste rubriek. Althans, vandaag gaan we beginnen met die rubriek vastmaken. En dat gaat over vragen die elke VVD'er wel eens heeft gehoord. Die we allemaal wel eens krijgen op een verjaardagsfeestje. Of nou ja, verjaardagsfeestje tegenwoordig. Verjaardagszoomborrel. Ja. Maar toch, de vraag van deze podcast is... De VVD is er toch alleen voor rijke mensen? Nou Dylan, als jij die vraag krijgt, wat zeg je dan? Ja, de ene keer heb ik een wat rustiger gesprek dan de andere keer, want dat maakt me wel eens narrig. Maar het is ook zo, soms hebben mensen een beeld van wie wij zijn en voor wie wij er zijn.
En wat ik vaak doe is eerst eens vragen. Dat moest ik wel leren hoor. Dat heb ik ook een beetje van Sophie geleerd. Dat je ook eerst eens vraagt, waarom denk je dat dan? In plaats van meteen te zeggen, nee, maar het is zo en zo. En dan kom je eigenlijk achter dat mensen inderdaad gewoon beelden hebben. Maar als je doorvraagt en doorpraat, dat ze zelf eigenlijk ook wel realiseren. Oh, wacht eens even, dit is veel breder, dit is heel anders. Wat ik heel graag doe is dan VVD'ers die ik ken, die of op lokaal niveau actief zijn, of in de Kamer, of ik heb op allerlei plekken, dat ik wat meer over hun achtergrond vertel. En dat ik meer vertel van, kijk eens, deze VVD'er zit met zo'n verhaal erin. En je kan natuurlijk allerlei beleidspunten van ons aanhalen. Zaken waar Tamara vanuit haar positie al jaren bijvoorbeeld mee bezig is. Om juist ervoor te zorgen dat mensen niet zo in de schulden komen. Sneller uit de schulden komen. Noem maar op. Hè. Alles wat wij doen voor juist een heel breed brede groepen. Maar ik vind het leuk om dan VVD'ers naar voren te halen. Om te zeggen, kijk eens met wat voor verhaal deze persoon de VVD'ers instapt. En wat die daar nu doet. En dat zijn echt heel vaak niet mensen die vanuit hele rijke families komen en alleen maar bezig zijn met big corporate dingen en noem maar op. Maar juist vanuit gezinnen komen waar helemaal niet zoveel verdiend werd en waar studeren helemaal niet logisch was. En waar een eigen huis kopen een hele grote droom was, wat pas heel veel later. Om te laten zien, wij zijn allemaal normale mensen die het gewoon voor iedereen doen. En ik merk dat dat dan nog wel eens helpt. Maar ik vind het ook wel jammer dat dat beeld nog steeds bestaat, als ik heel eerlijk ben. Want het is zo tegenovergestelde. Maar ja. En jullie hebben deze vraag ook vast vaak gehoord, hè? Ja, ja, zeker. En ik moet ook wel zeggen dat toen ik zelf als jong meisje bij de VVD kwam voor het eerst. Hè, toen was ik denk eind 19, begin 20. En toen ging ik stage lopen in de Tweede Kamer. En toen kwam ik wel eens op van die VVD-congressen of bijeenkomsten. En toen had ik ook nog wel eens het beeld van, is dit nou een club met vooral gearriveerde heren met gouden knopen en die toch wel uit een ander milieu komen dan ik zelf. Opgegroeid in Flevoland, ja. In een gezin waar mijn ouders een kleine supermarkt hadden en waar gewoon altijd heel hard werd gewerkt, maar gewoon een heel normaal gezin. En ik heb de VVD daar ook wel in zien veranderen. Dus die beelden komen natuurlijk ook wel misschien ergens vandaan. Hè? Dat de VVD op een bepaalde manier toch mensen aantrok heel lang uit een bepaald milieu. En ik denk wel dat we nu zien dat mensen uit allerlei hoeken en gaten van het land, ongeacht je achtergrond, zich gewoon thuis kunnen voelen bij onze club. En dat vind ik wel super mooi. Ik herken mezelf daar ook gewoon in. Het gaat niet om rijk zijn. Het gaat om dat als je je best doet en als je er wat van wil maken, ja, dat mag lonen. En het is helemaal niet erg als iemand veel geld verdient. Maar mensen die er niet mee kunnen komen of die pech hebben gehad in het leven, ja, die helpen we ook. En volgens mij is dat het verhaal wat we dan altijd kunnen vertellen op al die verjaardagen. En dan snel aan de mensen vragen, maar hoe is het met jou? Want als je in de politiek zit, dan moet je ook heel vaak op verjaardagen over politiek praten. Ja, dat is wel echt. Ik begrijp het ook wel. Maar maar je hebt wel gelijk. Dat ook de VVD met de jaren ook heel erg daarin gegroeid is. Dat we niet alleen op ons beleid en hoe we dat inrichten daar oog voor hebben. Maar als je nu naar de lijst kijkt, dan zie je gewoon echt een mega dynamische lijst. Als het gaat om afkomst, om expertise, om van alles. En daar ben ik eigenlijk wel heel erg trots op. Omdat we doen het niet daarvoor of daarom. Het is niet dat ze zeggen, er moesten vier vrouwen op die plek en er moesten dit. Nee, iedereen komt op de plek waar die op dat moment het beste bij past. En dan zie je het plaatje. En dan hebben we gewoon wel een hele gaaf, echt een dynamische, diverse lijst. Dus dat is wel tof. Heb jij nog goede invalshoeken voor deze vraag, Tamara? Of, Zullen we meeschrijven? Ja. Nee, ik herken wel dat die vraag vaak gesteld wordt. Maar wat ik wel kenmerkend vind als je praat met VVD'ers, tenminste valt mij altijd op, is dat er altijd een soort van eye-opener is die gaat over juist die combinatie tussen een beetje die vrijheidsdrang, hè, die we allemaal hebben, maar ook een verantwoordelijkheidsbesef. En ik heb veel rondgelopen ook in de sociale hoek natuurlijk, vanuit sociale zaken. En wat mij bijvoorbeeld opvalt is ook hoeveel mensen vrijwilligerswerk doen of actief zijn, omdat ze namelijk vanuit hun eigen verleden iets hebben meegemaakt en ook weer wat mee willen geven of terug willen geven. Dus ja, ik vind dat het de werkelijkheid gelukkig is heel anders dan dat beeld wat er is. En dat beeld mag wel eens een keer een beetje bijgesteld worden.
Ja, helemaal mee eens. Dat is wel mooi. Mooi omdat in onze eerste vaste rubriek, hè, als je iets één keer doet, is het al heel gauw traditie. Ja, het is traditie. Ja. Het is nu een traditie. Ja, absoluut. Absoluut. Heb jij nog tips dan voor ons? Nee, wacht even, Sophie. Oh, hoe doe jij dat? Want deze... Het een beetje nee. Ach, het is hard werken voor ons, hè? Om jouw antwoord te laten geven. Ja? Nee, terecht. Dat je me even op wat verantwoordelijkheden wijst. En ik herken heel erg dat je op verjaardag, als je in de politiek zit, op verjaardagsfeestjes of familieavonden, ben je een soort nationale schietschijf. Dus dat laat ik ook altijd eventjes gebeuren. En dan precies wat Bente zegt, dan zoek ik gauw iets anders. Maar ik doe deze rijke mensenvraag doe ik eigenlijk op de manier Dylan die jij zei. Dus dan ga ik eigenlijk een beetje vragen terugstellen. Ben ik het gaan verdedigen. Of in de verdediging gegaan of uitleggen waarom het niet zo is. Maar dat is me niet zo heel goed bevallen. Dus ik doe ook de vragenstel aanpak eigenlijk. Ja, dat werkt wel, hè? Ja, werkt wel. Ja. En niet altijd. En dan denk ik, nou ja, wie wil er nog wat drinken? En dan haal ik het maar. Ja, even een rondje. Ze hoeven het ook niet allemaal met zijn hospitality, hè? Helemaal niet. Nee. Nee, maar het is wel leuk als mensen in ieder geval... Kijk, we doen dit allemaal omdat we ergens in geloven, omdat we ergens voor staan. We doen het dag en nacht, we doen het niet voor die schouderklopjes. Maar het is wel fijn als het lukt om ook te laten zien wat we dan doen en voor wie we het dan doen. Als je daar vervolgens niet mee eens bent, prima. Maar er zijn natuurlijk heel veel beeldvorming en vooroordelen. En die hebben wij vast ook richting weer andere beroepen of partijen misschien. Weet je wel, politiek bestaat ook heel veel uit beelden en frames. Terwijl als je gewoon één op één met iemand praat en het verhaal hoort en doorvraagt, ja, maar hoezo dan? Dat zijn wel interessante gesprekken, maar ja, dat is wel... soms kan het wel heel veel in één week of in één avond zijn en dan dat je denkt, ja. Oké. Ach, verjaardagsfeestjes. Ja, verjaardagsfeestjes, ja. Sorry. Mocht het maar weer, kon het maar weer. Ja. Hey, Dylan, jij zei het, veel in een week, veel op een dag. Onze agenda's. Even toch nog, wat staat er nog op de planning? Ja, het zijn drukke dagen. Die beginnen heel vroeg en tot heel laat al zoemend. Dus ik merk het een beetje aan mijn rug inmiddels. Maar even denken hoor, nou, er staat heel veel. Misschien als leuk iets wat Bente en ik aan het doen zijn. Dat zijn ook net als dit, van dit soort gesprekken. Ik noem het Zoomcasts, maar niemand neemt het over. Dus ik blijf het proberen. Ik probeer trendsetter te zijn. Het is heel frustrerend als niemand het herhaalt. Maar wij nemen Zoomcasts op. Met, leuk, zeg. Ja, heel leuk woord. Met inspirerend. Ja, leuk. Ja, het is met inspirerende gasten over vrijheid. Ik heb deze week een gesprek met een dominee Alexander, met zijn man Kai, die echt voor mij vrijheidsstrijders zijn, die binnen de kerk heel erg staan voor gelijke rechten, in dit geval van LHBT'ers, maar ook in hun kerk en in de buurt waar zij zitten in Amsterdam echt lastiggevallen worden, belaagd worden door buurtjongens om wie ze zijn. En daar gewoon volhouden en doorzetten. Nou ja, daar heb ik dan een gesprek met ze over vrijheid en wat betekent het voor je. Maar en wat betekent het nou letterlijk om te staan voor vrijheid? Dat is zo makkelijk gezegd, hè? Je niet laten intimideren en recht terug. Maar het zal je kerk maar zijn of je huis wat belaagd wordt. Ze hebben echt te maken met bommen voor hun deur en dergelijke. Nou, hebben daar een gesprek mee. En die delen wij dan vervolgens, Bent en ik, vanuit ons vrijheidscollectief dat we zijn gestart na de moord op leraar Samuel Paty. Delen we via onze kanalen om een beetje inspiratie en dit soort mooie verhalen te delen. Dit zijn de mensen voor wie wij het doen. En hoe mooi is het dat zij dan zelf kunnen vertellen wat zij van ons nodig hebben en wat wij dan moeten doen voor hen. Dus dat staat in ieder geval op de agenda, wat ik heel erg leuk vind. Mooi. Prachtig. Jij bent er? Goed dat je dat doet, ja. Mijn agenda is proberen morgenochtend heel vroeg op te staan om aan mijn behoefte aan mezelf te houden, om mijn hardlooprondje, wat ik met zo'n app gestart ben, dat je langzaam naar 5 kilometer toe rent, om dat vol te blijven houden. En ik moet morgen eigenlijk weer. Dus ik ga proberen dat morgenochtend eerst te doen. En, wat is zo vroeg? Heel even voor de indicatie. Nou, het begint nu. Ik ben wel blij dat het vroeger licht is. Want ik wil wel een beetje als het licht is gaan rennen. Dus zo tussen 7:45 en 8:00 de deur uitrennen. En dan probeer ik om 8:30 weer dat ik
thuis en dan op de fiets kan zitten om met mijn dochtertje naar de opvang te gaan. Dus ja, dus dat staat op de planning voordat mijn werkdag begint. En ik ga morgen ook een gesprek hebben met mensen in Boxmeer, ook via de Zoom. Met heel veel inwoners die zich zorgen maken over de overlast die ze daar ervaren rondom het asielzoekerscentrum. We vangen natuurlijk veel asielzoekers op in Nederland op een hele goede manier waar daar helemaal niks aan de hand is. En gezinnen die echt gevlucht zijn uit de oorlog en die we gewoon een veilige plek moeten bieden. Maar er is ook echt een harde kern van raddraaiers uit veilige landen vaak die geen recht hebben op asiel. Maar die wel echt gaan stelen in winkels of vrouwen lastigvallen. En waar mensen in die dorpen zich natuurlijk terecht druk over maken. En daar heeft dit kabinet ook met onze Ankie Broekers een heel project tegen aangezet. Om daar echt alles aan te doen wat we maar kunnen. Dus we gaan morgen met de bewoners daarover in gesprek. En wat ze nog meer van ons nodig hebben. Wat we nog meer zouden kunnen doen. Dus dat is voor mij heel belangrijk gesprek. Om daar ook weer vervolgens mee verder te kunnen met hun wensen richting de politiek. Mooi. En jij, Tamara? Oh, je hebt debat natuurlijk. Ja, coronadebat morgen. De Kamer komt natuurlijk terug van reces. Dus morgen is het coronadebat. En ongetwijfeld los van alle dingen die bij de persconferentie waren, ook op mijn terrein nog een aantal vragen. Dus bijvoorbeeld de ziekenhuiszorg of de arbeidsmarkt. Dus het lijkt me goed om daar de Kamer ook over te informeren. En donderdag komt de Kamer ook nog terug met een aantal korte afrondende debatten. Dus ik ben 2 dagen in Den Haag en een vrijdag ministerraad. Dus meestal werk ik vanuit huis. Maar voor dit soort dingen ga ik inderdaad naar Den Haag. Ja. Mooi. Ja, en ik zie en jij? Ik zit te denken wat ik heb. Maar ik zie jou morgenochtend. Want we zitten natuurlijk ook in morgen. Periode op weg naar de eerste verkiezingsdebatten. En Tamara heeft zondag een debat. Dus we gaan morgenochtend even een uurtje dat voorbereiden. En daarna moet ik... Ik zit even te denken. Ja, moet ik ook nog wat dingen... Want Mark heeft zondag, vrijdag en zondag ook een debat. Dus daar moet ik ook nog wat dingetjes voor doen. Dus morgen is voor mij eigenlijk een verkiezingsdebattendag. Nou, vind je het spannend, Tamara? De eerste debatten? De grote debatten? Ja, het is leuk, weet je. Het is echt even erop instellen. Het is ook spannend natuurlijk. Het is, ik vind het leuk. Ik vind ons verkiezingsprogramma is goed. We hebben een verhaal wat echt laat zien wat we willen doen voor mensen die er wat van willen maken, maar die zorgen hebben over, weet je, hoe gaat het met mijn inkomen? Hoe gaan wij om met vraagstukken rondom wonen, klimaat, de zorg natuurlijk, gezondheidszorg. Ja, en dat vind ik gewoon heel mooi om dan de kans te krijgen om ons verhaal ervoor te vertellen. Dus daar heb ik zin in. Ja, want je bent natuurlijk normaal in de rol van minister aan debatteren. Ja. En nu opeens weer heel met die politieke pet op. Is dat dan even schakelen? Of is dat, heb je daar dan ook juist wel weer zin in? Dat je nou echt even weer het VVD-verhaal volop kan vertellen? Ja, dat is natuurlijk wel fijn. Kijk, we hadden het net ook over die politieke eye-openers, zeg maar. Ik ben natuurlijk gewoon, ik wil op die barricade, weet je, met ons verhaal. En het is heel mooi om als bewindspersoon uitvoering te kunnen geven aan delen van dat verhaal. Maar echt gewoon je eigen verhaal vertellen. Ja, dat vind ik heerlijk. Dus kom maar door. Leuk. En dan ga ik de dag beginnen met Sophie. Hoe mooi kan het zijn? Nou, eerst de dag eindigen met Sophie. En dan de dag weer beginnen met Sophie. Ja, en dat is echt voor iedereen leuk. Ja, dus iedereen aan te raden. Ja, daar werken we allemaal naartoe. Ja. Hey, We gaan deze eerste podcast afsluiten. Ik vind nu al, ik ben nu al blij dat we dit doen. Ik vind nu al mooi dat we een vaste rubriek hebben. Dat we een traditie gestart zijn. Dus ik zeg, we doen er gewoon heel snel nog eentje. Met, met hetzelfde clubpie. Wat mij betreft bevalt me wel. En ik hoop dat iedereen dan weer luistert. Ja, exact. En dat jullie er weer bij zijn. Laten we wel wezen. Ik bedoel, toch vrij cruciaal. Voor dit gesprek. Ik ben vooral nu even aan het kijken of die opnames, want dat weten de mensen niet, maar we zijn echt voor deze Zoomcast podcast, zijn we echt wel wijs lang bezig geweest om die microfoons, om alles te regelen. Ja. En volgens mij was ik de sufste van de vier. Volgens mij heeft hij van mij nog wel alles opgenomen. En je bent vergeten om opnemen te drukken, Dylan? Nee, maar ik heb het dus tijdens de... Ik heb wel 4 keer gecheckt of dat zo was.
Nou, ik vind het dood eng. Ja, oh. Ja, echt? Nou ja, jullie ik hoop niet dat ik iets verkeerd heb gedaan. Ik ben zo bang dat als ik hem stilzet dat ik alles wist. Maar ja, weet je, mijn verhaal. Nee, joh. Ach, dat zien we het wel. Als het verhaal van Arnica er maar op staat. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Zo is het. Top. Hé, hey, nice. We spreken elkaar. Doei. Dank je. Doei. Bye. Dag.